Wer eine gute Mama hat, hat veel meer weer als dieren steinen. Man zijn hart kon zich riech op haar verloren. Zij wordt er niet veel loten. De kinderen worden opgetragen met lijf. Zij leren reich van aardig en hebben immer een vriend om het vertellen. Zij ziet vol en vloos en arbeidwillig met hang. Zij staat 's morgens tijdig op en verzorgt de familie met eten. Zij merkt zich rijdt te arbeiden. Zij ziet dat handel goed aanbrengt en licht ja dat niet de nacht uit. Zij merkt hang op en jaft de armen. Zij strak hang naar de halbveld. Zij is met krof en ihr gekleid. Zij is niet om de nächsten dag beduurd. Zij merkt de muil westelijk op en kon driehortig en luiftoelig beleren. Zij werkt even allem in huis en zit wat de verjaart. De kinderen stonden op en zegnen haar. En zo ook man, hij loeft haar. Viele vrienden han goed gedaan op die stas even aan Ola, zag je man. Schmackloen has ze nisch en dat stromen verjaart. Op een mama die den Herrn vers zo geloofd worden.